naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Genade en vrede zij u van God onze Vader en Christus Jezus onze Heer. Wij zijn hier samen, broeders en zusters, om afscheid te nemen van onze broeder Frans, de vlindermonnik. Een bijzonder welkom voor zus Beatrix en dank aan Cyril om haar te brengen. Een bijzondere groet ook voor zus Etty, die hier niet aanwezig kan zijn, maar vanuit Ierland met ons meeleeft en meeviert via ons kanaal op YouTube. En zij is niet de enige die vandaag zo met ons verbonden is. Talloze velen voor wie broeder Frans een tochtgenoot, een medebroeder, een vriend en inspirator is geweest, waren graag naar Egmond gekomen. Maar vanwege het virus zijn we ogenschijnlijk maar met weinigen. Maar we zijn blij dat velen kunnen meevieren door het streamen van dit afscheid. Broeder Frans, bijna 84 jaar oud, 65 jaar monnik. Zijn levensreis heeft een eind genomen en hij had er zelf vrede mee. En hij was dankbaar voor de weg die hij zo lang heeft mogen gaan. Het einde was niet onverwacht, maar de laatste dagen ging het wel heel snel. En het laatste uur had ik het gevoel of hij de stok die hem een leven lang tot stut was geweest, al had weggeworpen. Hij, die de broze en tere vlinders heel zijn leven had geobserveerd en bestudeerd, hij had hun les geleerd. In een ademtocht wiekte hij van ons weg, stil, licht als een veertje of een vlinder. Nemen wij nu dankbaar afscheid van hem en beginnen wij daartoe met de bede om Gods ontferming, waar wij tekortgeschoten zijn in liefde, vergeving en attente zorg voor hem en voor elkaar. Heer, ontferm u over ons. Toon ons, Heer, uw barmhartigheid. Mogen de almachtige en barmhartige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot eeuwig leven. Laat ons bidden. Wij zeggen u dank, Heer onze God, voor het leven van onze broeder Frans,
Gij hebt hem de liefde voor uw schepping in het hart gelegd en hij heeft die gave veelvoudig vrucht doen dragen. Met zijn grote naamgenoot heeft hij een leven lang uw lof gezongen om al wat de aarde kleur en geur geeft. En de pijn van zijn broze lichaam en de kwetsbaarheid van het bestaan heeft hij aanvaard als deelname aan de weg van Jezus. Bekleed hem nu met het kleed van de nieuwe schepping, dat hij vrij wandelen mag in het land van de levenden, door Christus onze Heer. Uit de eerste brief van de apostel Paulus aan de Korintiërs. Waar, zal iemand vragen, hoe verrijzen de doden? Met wat voor lichaam? Een dwaze vraag. Ook wat gij zelf zaait, moet eerst sterven voor het tot leven komt. En wat gij zaait, is slechts een graankorrel of iets dergelijks, en heeft nog niet de vorm die het zal krijgen. God geeft er een lichaam aan, zoals hij dat gewild heeft, en wel aan elk zaad zijn eigen lichaam. Ook is niet alle vlees hetzelfde. Er is verschil tussen het vlees van mensen en dat van dieren, en dat van vogels en van vissen. En er zijn hemelse lichamen en aardse lichamen, maar de glans der hemelse is anders dan die van de aardse. De luister van de zon is anders dan die van de maan. En die van de sterren is weer anders. Zelfs de ene ster verschilt van de andere in schittering. Zo is het ook met de opstanding van de doden. Wat gezaaid wordt in vergankelijkheid, verrijst in onvergankelijkheid. Wat gezaaid wordt in geringheid en zwakte, verrijst in heerlijkheid en kracht. Woord van de Heer. Thank you.
zal bij u zijn. Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. In die tijd sprak Jezus: niemand kan twee heren dienen. Hij zal de een haten en de ander lief hebben, ofwel de ene aanhangen en de ander verachten. Gij kunt niet God dienen en de mammon. Daarom zeg ik u, wees niet bezorgd voor uw leven, wat ge zult eten en wat ge zult drinken, en ook niet voor uw lichaam wat ge zult aantrekken. Is het leven niet meer dan het voedsel, en het lichaam niet meer dan de kleding? Let eens op de vogels in de lucht. Ze zaaien niet en maaien niet en verzamelen niet in schuren. Maar uw hemelse Vader voedt ze. Zijt gij dan niet veel meer dan zij? Trouwens, wie van u is in staat met al zijn toppen aan zijn levensweg een el toe te voegen? En wat maakt ge u zorgen over kleding? Kijk naar de leliën van het veld, hoe ze groeien. Ze arbeiden nog spinnen. Toch zeg ik u, zelfs Salomo in al zijn pracht was niet gekleed als een van hen. Als God nu het veldgewas dat er vandaag nog staat en morgen in de oven wordt geworpen, zo kleedt, hoeveel te meer dan u, kleingelovigen. Maakt u dus niet bezorgd voor de dag van morgen, want de dag van morgen zorgt voor zichzelf. Woord van de levende God. Broeder Frans, zusters en broeders. Hij was niet de snelste met zijn stok, maar toch was hij de meesten van ons vooruit. Lang voor er in bredere kring gesproken werd over ecologie en zorg voor de schepping, bracht hij dat al in praktijk. En dat wij hem nu ter aarde dragen in de maand die zijn naamgenoot Paus Franciscus heeft aangewezen als periode van gebed voor de schepping, mag providentieel heten. Wie was broeder Frans? Als vlindermonnik was hij bekend. En die titel wilde hij ook graag in de overlijdensadvertentie in de krant.
Dan wist men over wie het ging. Maar wat zegt dat woord uit over deze mens? Hij hield van vlinders vanaf zijn vroegste jeugd. Ze hadden thuis in Utrecht geen tuin. Maar in Achterveld stond hij bij een tante als vierjarige al gespannen naar vlinders te kijken. En dat is nooit meer veranderd. Hij heeft ze door de jaren heen tot in de kleinste details bekeken en bestudeerd. En geen stipje of puntje ontging hem om de ene soort van de andere te onderscheiden. Hij observeerde ze en kweekte ze van ei tot vlinder. Hij wist je te vertellen of ze als pop of vlinder overwinterden. Wij, mensen met niet zo'n passie, konden die toewijding soms moeilijk volgen. We zagen het verschil niet of we hadden er het geduld niet voor. Maar in zijn ogen ging je dan voorbij aan de mateloze creativiteit van God in zijn schepping. En daarmee deed je de schepper zelf tekort. En het zal dan ook niet verbazen dat er bij zijn dood nog poppen en rupsen op zijn kamer stonden. Want tot een paar dagen voor zijn heengaan heeft hij ze met alle zorg omgeven. Maar daarvoor ga je toch niet naar het klooster? Ja en nee. Al heel jong wist hij dat hij naar het klooster wilde. Toen hij 15 was, zo heeft Beatrix me verteld, las hij in een geschiedenisboek dat hij van zijn zus Beatrix had geleend of gestolen, over de regel van Benedictus. En het raakte hem zeer. In een broederschap leven voor God en de lof zingen voor die wonderlijke schepping. Dat werd zijn droom. Maar voorlopig hield vader dat tegen. Maar toen hij 18 was, vertrok hij naar onze abdij. Nee, hij was niet voor de vlinders naar het klooster gegaan. En aanvankelijk mocht hij zijn beginnende collectie zelfs niet meenemen. Die beestjes zouden maar voor verstrooiing zorgen en een monnik moest zich toeleggen op het enig noodzakelijke. Ecologie was in het klooster nog onbekend. Maar broeder Frans was door het leven onderwezen. Natura artis magistra. En voor hem was het oude theologische adagium per visibilia ad invisibilia, door het zichtbare naar het onzichtbare, een levende werkelijkheid. Was de menswording van Gods woord daar trouwens niet de ultieme uitdrukking van? Door het zichtbare naar het onzichtbare. En daarom was zijn liefde voor de natuur en de vlinders volstrekt geen verstrooiing. Integendeel, het was voor hem een raken aan de mantel van God. Het was geen uit de hand gelopen hobby. Het was een heel serieuze studie die niet alleen kennis bracht, maar ook verwondering en dankzegging opriep. Maar het leven, we weten het allemaal, bestaat niet alleen uit passie. Er is ook het werk voor het dagelijks brood. Broeder Frans heeft decennia lang in de boekhouding gewerkt met eenzelfde toewijding en nauwgezetheid als bij zijn vlinderstudie.
Want een aan God gegeven leven verdraagt geen half werk. En zegt Benedictus niet in hoofdstuk 57 van de regel, als het gaat om de ambachtslieden, dat het werk zo moet geschieden dat God in alles verheerlijkt wordt. Ook daar mocht dus geen jota of stip ontbreken. Nu begint het misschien op een heiligverklaring te lijken, maar daar is geen reden toe. En broeder Frans zou er ook niet mee instemmen. Hij kende zichzelf veel te goed. Hij kon je met een gulle glimlach verwelkomen. Maar hij kon ook met temperament reageren als het hem niet zinde, of commanderen als ze iets gedaan wilde hebben. Er lagen over het leven van broeder Frans twee schaduwen. De een had te maken met zijn fysiek gestel, met de buitenkant zo gezegd. De ander zat aan de binnenkant, maar maakte zich wel aan de buitenkant bekend. Van jongs af aan was hij een zorgenkind. Hij had problemen met een heup van de geboorte af en zat al vroeg met een been in het gips. Dat is er met de jaren niet beter op geworden. En hij heeft in de 65 jaren van zijn kloosterleven talloze operaties ondergaan. Nooit zonder pijn hoorde hij hem toch niet klagen. En was hij trouw aanwezig in de kerkdiensten en op het werk. Pas de laatste jaren werd het hem soms te veel. Verder afnemende mobiliteit met toenemende pijn en dan doofheid en het verminderd gezicht die hem voor zijn gevoel in een isolement brachten omdat hem veel ontging. Dat hij op kruisverheffing was ingetreden, kreeg voor hem met de jaren een bijzondere betekenis. Want een kruis was het, dat pijnlijke lijf, waarmee hij zo goed en zo kwaad als dat ging een verbond sloot en dat zijn navolging van Jezus een heel eigen kleur gaf. Hij droeg het stil als een gebed. Maar naast het lichaam was er ook een zielepijn, die misschien zwaarder te dragen was dan het broze en krakkemikkige lijf. Misschien waren de vlinders hem daarom wel zo dierbaar, omdat zij hadden wat hij veelal miste. Zo leek het althans. Zij konden vrij fladderen en vliegen, maar hij had een angstige natuur en dat speelde hem op vele fronten parten. De vlinders, de vogels en de lelien des velds, hij kon er lang naar kijken. Maar de zorgeloosheid daarvan, die is hem in dit leven maar af en toe vergund. Broeder Frans, de vlindermonnik. In de vlindertuin staat een van zijn spreuken op een bord waarvan de bezoeker kennis moet nemen. Wie vlinders wil zien, moet rupsen verdragen. Dat zegt iets over het leven in Gods natuur. Het zegt ook iets over ons eigen leven. En die twee hangen samen. Ze zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. De groei van rups naar vlinder is een ingewikkeld
en soms precair proces. En zo is het ook met ons leven. De oude Adam afleggen, zoals een rups verveld, om tenslotte als nieuwe Adam of Eva te verschijnen. Het is een levenslang proces wat zich aan je voltrekt, maar waar we ook ons deel aan hebben te leveren. Zoals broeder Frans rupsen heeft gevoed en verzorgd, zo geldt dat ook voor ons bestaan. Waar we dat nalaten, is de grote transformatie, de transfiguratie in gevaar, zowel van de schepping als van ons. Broeder Frans, wij laten hem dankbaar los, zoals hij na een kweek de vlinder losliet. En wij doen dat in het vertrouwen dat voor hem het ogenblik gekomen is om vrij en onbezorgd als de vlinder op te vliegen tot Gods lof. En wij weten welke erfenis hij ons nalaat. Zorg te dragen voor dat kwetsbare kleinood van het leven in al zijn vormen. Tot Gods lof en tot zegen van al wat leeft. Amen. Brengen wij nu onze beden voor de Heer en bidden wij voor Gods kerk om bezieling en vernieuwing, dat zij in woord en werk bode mag zijn van Gods liefde en leven sterker dan de dood. Laat ons bidden. Allen die in het heengaan van broeder Frans een tochtgenoot moeten missen. Voor familie en medebroeders, voor vrienden en allen die met hem verbonden waren. Dat zij hun weg vervolgen, geïnspireerd en bemoedigd door zijn levensgetuigenis. Laat ons bidden. Voor allen die zich inzetten voor het behoud van de schepping. Dat zij met de gedrevenheid en zorg van broeder Frans volharden in hun dienst aan het leven in al zijn verscheidenheid. Laat ons bidden. Allen die leven met een lege plaats aan hun zijde. Voor hen die niemand hebben om hun pijn en verdriet mee te delen. Dat de hoop in hun hart niet wordt gedoofd. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u van
allen die in onze wereld te lijden hebben door oorlog, geweld en hongersnood. Voor alle zieken naar ziel of lichaam. Voor wie werkzaam zijn in verpleging en geestelijke verzorging. Om kracht en bemoediging, om licht op hun pad. Laat ons bidden. Onze eigen gemeenschap, om groei in toewijding en getal, dat de lofzang niet zal verstommen en ons hart zich mag verruimen in liefde voor al wat leeft. Laat ons bidden. Luister, Heer, naar het gebed van uw volk en hoor ook de stille wensen van ons hart. Wees allen die wij u toevertrouwen nabij op hun levenspad en breng ons thuis bij u door Christus onze Heer.
bid, broeders en zusters, dat ons offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Gezegend zijt gij God, die ons met brood en beker een tafel hebt bereid. Nu wij ons scharen rond het geheim van Jezus zelf gaven ten einde toe, die het hart is geweest van het leven van broeder Frans, vragen wij u dat ook wij de kracht putten uit deze bron en wij ons leven geven voor elkaar tot heil en zegen voor tijd en eeuwigheid. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Verheft uw hart. Wij zijn met ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid waard. Heilige Vader, machtige eeuwige God. Om recht te doen aan uw eerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken. Altijd en overal, door Christus onze Heer. Want hij die uit de dood is opgestaan, hij is het licht der wereld, onze enige hoop. In onze angst omdat wij moeten sterven, troost ons de belofte dat wij eens onsterfelijk zullen zijn met hem. Gij neemt het leven van niet van ons aan, gij maakt het nieuw, dat geloven wij op uw woord. En dat van ons aardse huis ons lichaam gebroken wordt, heeft Jezus aan haar plaats voor ons bereid in uw huis, om daarvoor goed te wonen. Daarom met alle engelen, machten en krachten, met allen die staan voor uw troon, loven en aanbidden wij u en zingen u toe met de woorden. God onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want gij hebt ons tot leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien wij uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand. Nooit willen wij vergeten hoe hij één werd met ons in lijden en dood. Onze last maakte hij tot de zijne, zijn trouw werd de onze. Blijvend zijn wij uw dank verschuldigd om hem. God onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest. Dat zij voor ons het lichaam en bloed worden van uw veelgeliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het paasfeest op handen was, kwam zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind. Nu gaf hij hun een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe.
In het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar u, God, zijn almachtige Vader, de zegen uitgesproken, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neem deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer. Zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bieden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl wij vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim onze liefde. Raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar en leid haar. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan paus Franciscus, aan onze bisschop Johannes en aan allen die gij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook degenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. En vergeet niet hen die door de dood van ons zijn heengegaan. Samen met heel uw volk, met de maagd Maria, de moeder van de Heer, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen, met de heilige apostel Matthäus, met Franciscus, samen ook met allen ter wereld, die op u hun vertrouwen hebben gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid. Erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank. Door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Yeah.
Laten wij bidden tot God onze Vader, met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden, op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust. Hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het Koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heren zij altijd met u. En wensen we elkaar de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden.
Het lichaam en bloed van Christus bewaren ons tot eeuwig leven.
laat ons bidden. God, Gij die ons een leven hebt geroepen en ons aan elkaar gegeven hebt in lief en leed, mogen dit uur van gebed, waarin Gij ons de gaven hebt gereikt, waaruit broeder Frans al zijn levensdagen de kracht heeft geput om Jezus te volgen, ook ons de adem en de kracht schenken die was in Hem. Dat wij vol hoop en vastberaden verder gaan op de weg van het leven, elkaar vasthouden en dragen, dat geen van uw mensen verloren loopt en allen worden thuisgebracht bij u, van aangezicht tot aangezicht, door Christus onze Heer. Broeders en zusters, om de laatste eer te brengen aan Hem die ons lief was en die wij mochten kennen, staan wij hier rond het dode lichaam dat ons van Hem is overgebleven. Wij houden onze ogen gericht op het kruis van Jezus Christus en wij spreken uit in geloof dat dit het einde niet is, dat onze God een God van levenden is. Meer dan zijn lichaam is ons de naam van deze mens gebleven, broeder Frans. Die naam spreken wij hieruit met eerbied en genegenheid. En wij bidden. Heer God, herinner u zijn naam, die hij van mij van mensen heeft ontvangen en waarin hij gekend wordt, ook al is hij gestorven. De naam die gij geschreven hebt in de palm van uw hand. Broeder Frans, eens bent u de kerk binnengedragen om gedoopt te worden. God heeft toen zijn naam op u gelegd als de God die uw leven bewaart door alles heen. Als herinnering aan uw doopsel, waardoor u gekend werd als kind van God, teken ik uw lichaam met het teken van het kruis. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. In uw kracht was u een teken van Gods sterkte. In uw mildheid was u een teken van Gods goedheid. In uw liefde was u een teken van Gods ontferming. Wij bewijzen u de laatste eer door de bewierooking van uw lichaam. Mogen God de geurige gave van uw leven aanvaarden in het hart van zijn tempel.
Wij leggen uw leven in Gods hand. Hij mogen uw lichaam herscheppen en gelijkvormig maken aan het verheerlijkte lichaam van Jezus zijn Zoon. Hij mogen u doen delen in zijn vreugde om het goede van uzelf en allen die u dierbaar zijn. God mogen u vertrouwd maken met zijn diepste geheimen en binnenvoeren in het hart van zijn woning. Laat ons nu gaan in vrede om hem, die wij dit uur voor het laatst in ons midden mochten hebben, weg te dragen naar zijn graf. Wij geven hem uit handen. Wij leggen hem neer in de aarde, in de handen van de levende God. God, de Vader van Jezus Christus, die leven geeft en bewaart, Hij moge ons allen sterken en begeleiden op de weg die voor ons ligt. Mag ik dan de dragers uitnodigen om de kist te sluiten? Mogen de bloemen misschien worden uitgereikt om mee te nemen naar het kerkhof? De vlinder brengen we misschien straks. Je moet het doen. Ja. Beetje naar voren. Je mag hier blijven staan. En zodra we gaan zo dadelijk dus naar het kerkhof. Degenen die familie van elkaar zijn en van elkaar vertrouwd, die lopen gewoon bij elkaar. Maar sommigen moeten misschien even afstand houden vanwege het virus. En dan op het kerkhof zullen we geen wijwater gebruiken. En normaal wordt het op het eind van de viering met een schopje de aarde op het graf geworpen. Dat is ook lastig, maar er staat een hele kist met aarde en het mag ook met de blote hand. In paradijs.